Hoi allemaal, welkom bij Dapurnya Mevrouw. Vandaag ga ik pizza maken. Geniet van het kijken en vergeet zeker niet op mijn kanaal te abonneren. Doe 1 theelepel zwarte peper bij 200 gram runder gehakt. 1 theelepel korianderzaad gemalen. 3 kwart theelepel oestersaus. 1 eiwit. Meng deze goed door elkaar. Maak mooie balletjes van 5 gram per stuk. Dek het af met vers houtfolie en laat het even in de koelkast rusten. Het pizza deeg recept is te zien in het vorige filmpje. Bestrooi het met wat bloem. Maak het daarna plat. Doe het dan net zoals je op het filmpje ziet. Leg het deeg daarna op de bakplaat die met bakpapier bekleed is. En maak een mooie ronde vorm van. Besmeer het met circa 300 gram pizzasaus. Hoe ik pizzasaus maak, kan je ook bekijken in het vorige filmpje.
bestrooid met circa 50 gram geraspte kaas. Verdeel de balletjes over de pizza. Verdeel ook 80 gram gesneden champignon. En circa 65 gram gesneden groene paprika. Bak het in een voorverwarmde oven op 230 graden Celsius 15 minuten. Bestrooi het daarna met circa 50 gram parmezaanse kaas. En bak het weer in circa 2 tot 3 minuten. Bedankt voor het kijken. Doei doei.